Deze week in Limbourgeois. De beste koks van Belgisch Limburg koken samen op een speciale avond van Gomeo in Bokrijk. De internationale culinaire gids Gomeo organiseerde in Bokrijk een gastronomische avond waarbij alle topchefs van Belgisch Limburg een hoogstaand menu bereiden voor een groot aantal gasten uit de wereld van bestuur en bedrijfsleven. Doet u dat elk jaar? Nee, wij doen dat om de 3 jaar. We hebben het over 3 jaar geleden gedaan en nu vandaag opnieuw dus. Ja. En wordt het dan een beetje een traditie? Of? Het gaat een traditie worden, ja. Ja, het was over 3 jaar was het supergoed. En we denken het dit jaar nog beter te kunnen doen. En vooral, de belangstelling van alle chefs in Limburg was enorm groot om dit nog te kunnen doen ook. Ze waren allemaal heel fel geïnteresseerd om het te doen. Ja. Dat is wel leuk. Dus, want dat is voor hun ook wat. Als iedereen erbij is, ja, dan kan ook niemand afzeggen in feite. Hè? Ja, dat klopt wel. Het is natuurlijk een gemeenschap. Ze kennen elkaar en ze appreciëren elkaar ook wel. Ze zijn collega's van elkaar. En voor hen is dat ook een avond om een keer allemaal samen iets te doen. Ja. En dit naar de provincie toe en naar de mensen hier in Limburg toe. Ja. En vinden het wel leuk, ja. Is het goed te doen om zoveel mensen bij elkaar te krijgen? Hoeveel zijn het? Of 450? Het zijn er juist 460. Ja. Want die zullen toch iets moeten investeren om hier aan tafel te mogen zitten. Wel ja, dus een aantal mensen zijn uitgenodigd en een aantal, het grootste gedeelte van de mensen die komen betalen feitelijk op basis van, dat zijn mensen die tafels kopen voor hun klanten, vooral bedrijven die dan voor hun klanten tafels kopen en de mensen zelf op hun beurt weer uitnodigen. Ja, we maken samen een gerecht met langoustine. En jullie zijn weliswaar van 2 verschillende restaurants, maar het is wel één moederconcern, hè? Zo kan ik het concernbedrijf. Absoluut. Ja. Dus lag het ook wel voor de hand om dat samen te doen. Ook samen nagedacht van wat gaan we dan brengen, want langoustines, dat is zo subtiel, fragiel, dat het niet zo simpel is. Hè? Nee, zeker niet simpel. Maar dat is wel de uitdaging voor uiteindelijk wel iets ermee te brengen in 3 serviezen op 3 verschillende manieren. Dus we maken een kouwe. We maken eerst een salade met caviar en krab. Dan komt er een krokant hultje. Dan maken we een gemarineerde langoustine. Dat doen we zacht pekelen en dan in een marinade leggen. En de derde is warm met zijn eigen bisk. Met tandoori, masala, kokos. Een beetje toch wel met een andere pep. Ja. En is het ook een beetje omdat alle toppers hier bij elkaar zijn, want ja, je wil ook wel toch wat laten zien. Hè? Je kunt niet hier met iets komen dat je zegt van wow. Ja, dat hoort er ook bij natuurlijk. Hè. Dat is wel een uitdaging, dat ik het al zeg, voor te knallen vanavond. We hebben ook een heel team meegebracht van de 2 restaurants. En gewoon laten zien van kijk, op hoog niveau willen we een banket doen samen met de chef van de Slachtmolen, met andere chefs en zo. Dat is gewoon een leuke avond dat ik er al op zet, net zei, van echt knallen. Ja. Wat u hier ook doet, dat is een Gomeo-gids presenteren, maar niet de Belgische Gomeo, maar typisch alleen voor Limburg. Ja, we geven een gids uit op dit moment voor Gomeo Limburg, alleen voor Limburg. Dus in de grote Belgische gids staan er een aantal adressen van Limburg, een 60-tal ongeveer denk ik. Ja. Maar hier gaan natuurlijk veel meer dingen in staan dan alleen maar die 60 adressen. Het is veel meer uitgebreid, maar dat blijft beperkt op gastronomie. En ook de kleine leuke adresjes komen hier meer aan bod nog. En ook de beoordelingen zoals in de nationale gids? Ja, het is dezelfde basis natuurlijk. We hebben een aantal waarden binnen Gomeo Benelux. Die zijn wat ze zijn en die gelden ook uiteraard voor Gomeo Limburg. Ja. En hebt u er allemaal tijd voor? Want u hebt ook nog een paar prachtige wijnchateaus in de Bordeaux-streek waar u regelmatig op en neer reist. Ja, gaat er maar allemaal aanstaan, hè? Ja, natuurlijk. Maar het is natuurlijk als het een passie is, dan lukt dat wel een klein beetje beter. Dus het is een grote passie voor mij om dat te kunnen doen. Ik vind het een voorrecht, ik vind het een eer. En daarboven heb ik natuurlijk ook een heel goed team. We hebben een heel goed team in België en die heel goed werken. Die waarden van mij allemaal, van de Gomeo en van mezelf ook allemaal delen. En dat werkt perfect, ja. Maar dankzij ons team kunnen we het doen. Alleen zou ik dat nooit zelf kunnen doen, uiteraard.
Ik heb begrepen, meneer Soevereins, dat de avond ook wel een beetje bedoeld is als eerbetoon aan u bij het bereiken van, zeg maar, een bepaalde leeftijd. Ze willen mij vieren, want ik word het einde van het jaar 80. Ja. En ja, ik kook nog heel veel. Dus ik zit nog op de markt. Ja. Morgen kook ik een diner van 150 mensen in Leuven. Oké. Voor de Faculty Club. Oké. Ja, ja. En zo ben ik nog heel veel bezig. Ja, ja. Maar echt, zeg maar, projectmatig. Niet elke dag in een restaurant. Geen restaurant meer, nee. Nee. Op afspraak. Ja, ja. En ik kook veel in het buitenland. Oké. Ik kom net in een week te kan koken in Portugal. Het houdt u jong, het koken? Kan ik niet op antwoorden. Nee. Dan Maar moet u... in de zin dat u het nog graag blijft. ik heb dat nodig. Ja, ja. Is uw kookstijl nog veranderd in de loop der Mijn jaren? kookstijl is nog mijn stijl. Aangepast een beetje aan onze tijdgeest. Ja, ja. Jonger, frisser, lichter, meer groente, Ja, dat is nu wel een beetje de trend, hè? veel vis. Ja, alle sterrenchefs en hoe zal ik het nog noemen, topchefs van Belgisch Limburg zijn hier van de partij. Dat doe je automatisch om dan mee te doen? Of dat is toch wel een speciaal geval? Ja, het is eigenlijk de best of Limburg van GoMio. Uiteraard zijn er sterrenchefs bij, maar het gaat dus wel over de GoMio. Over iedereen die daar goede punten in heeft. Het is vooral fijn dat alle collega's samen hier als één blok, één team iets kunnen brengen en een mooie avond kunnen maken. En dus ook een beetje voor de 80-jarige verjaardag van Roger Soevereins, die er geëerd gaat worden voor zijn carrière. Die ook veel chefs heeft achtergelaten met goede punten in de GoMio. En ze hebben ons gevraagd om deze diner te organiseren en we doen het allemaal met veel plezier uiteraard. Hè. Ja. En wat gaan jullie maken? Wij maken het hoofdgerecht en dat is jonge Franse duif uit Anjou met portsaus. Ja. Voor hoeveel man? 460. Dat is dan nog lastig qua cuisson en zo? Het is een heel duivenhok wat we gaan klaarmaken, maar we gaan toch proberen om dat rosé door te geven. Ja. Mist u de tijd nog van Soltershof destijds? Of zegt u nee, nieuwe stappen in het leven en je moet niet terugkijken? Ik heb dat bewust gedaan en ik ben heel gelukkig dat ik het gedaan heb. Ja. Onze tijden zijn niet meer gelijk het was. Nee. Wat is het meeste veranderd eigenlijk in de restaurantwereld? De jeugd actueel is niet meer zo gemotiveerd van mijn tijd. Oké. Ze staan meer op hun strepen, op hun uren, op hun weekend. In mijn tijd bestond dat niet. Nee. Je werd er gewerkt als het moest 7 dagen. Het is ook moeilijker om nog jonge mensen te vinden om überhaupt in de keuken te gaan. Ja, ze vinden ze, maar ze stellen hun wetten, hun eisen. Dat is lastig, hè? We willen niet meer werken op weekend, dat. Ja. Het is niet gemakkelijk. Ja. Dat wordt nog wat in de toekomst dan. Hè? Allemaal McDonald's, hè? Laten we het niet hopen, hè? Ik hoop het ook niet, maar Hey. het zit niet goed. Smaller blijven die tuinbonen. Geen weer smaller. Nu is vanavond hier ook de gast Roger Soevereins, een grote chef, destijds een van de toch bekendste van heel België. Ja, het is een onvoorstelbaar grote kok, een grote meneer, een levende legende. We zijn heel fier dat dat een Limburger mag zijn. Ja. Er zijn hier heel veel chefs die hier vandaag koken, die hier vandaag werken en die allemaal leerlingen zijn van hem. Dus wij zijn heel trots op Roger. Ja. Blij dat hij Limburger is. Hij woont nu wel in Antwerpen, maar hij is vandaag hier en doet ons heel veel plezier. We gaan hem trouwens vandaag eren. Ja. We gaan hem op het podium roepen en hij zal alle eer krijgen die hij verdient. Ja. Hij zei mij toen straks van waar hij zich een beetje zorgen over maakt, dat is dat er niet genoeg jonge chefs zijn. Dat er niet meer zoveel jongeren in het vak willen. Of ze willen op zaterdagavond vrij of in het weekend en dit en dat. Gaan we dat nog redden in de toekomst in de gastronomie? Wel, dat is een beetje het probleem van de gastronomie. Ik ben het met hem eens. Ja. Dat is niet eenvoudig. Dat is inderdaad een probleem. Ik merk wel hier in Limburg, maar ook in België in het algemeen, maar vooral hier in Limburg, dat er toch een aantal jonge chefs zijn die heel goed werken, met heel veel talent en die op economisch vlak dat ook proberen waar te maken.
Maar wij zijn daar om hen te ontdekken, om hen bekend te maken naar het grote publiek toe. Waardoor dat zij dan toch ook economisch een beetje meer armslag krijgen. Het is wel belangrijk, het is niet alleen maar goed koken, we moeten ook economisch natuurlijk goed zitten. En ik ben wel hoopvol, maar ik ben het met Roger eens dat het niet evident is. Dat de sector van de horeca is niet simpel op dit moment. Binnen het totaal economisch plaatje. Gelukkig gaat de economie in Limburg op dit moment supergoed hier in België. En profiteert iedereen daarvan. En ook de gastronomie. Ja. Nou, laten we hopen dat er toch nog genoeg chefs overblijven, anders kunnen die maar uit gaan eten. Hè? Ja, nee, dat is waar. Dan moeten we ook geen gids meer maken. Dat zou pas heel een ramp zijn.